Yo, dat mensen, mijn naam is Dylan. Ik ben hier samen met Arjan, oftewel natuurlijk Arjan 1995. Yeah! Sure. En ik ben hier met Dylan, oftewel Rotjoch. Oftewel I Released I. I Released I. Meestal mij natuurlijk Rotjoch. In ieder geval mensen, welkom weer terug bij Minecraft Skyblock Survival. En dit is de derde episode die we gaan maken. Yep. En vorige keer hadden we natuurlijk een mooi platformpje gemaakt en een mooie boompje daar van Arjan. Yeah, mijn boompje. Het schiet niet echt helemaal op, maar we hebben een mooi trappetje. En het plan voor vandaag is, we gaan een oneindig waterstroompje maken. In ieder geval water hebben. Ja, en we hebben trouwens ook buiten de aflevering wel even wat cobblestone gehakt. Want we denken, als we dat in de aflevering doen, dan is dat zo boring. En yeah. Ik heb al wat cobblestone gepakt, dus ik ga eventjes dat hier neerzetten. Zodat we een oneindige waterstroom kunnen krijgen. Die moet 3 lang zijn, dus op deze manier. Kom naar beneden, Arjan. Niet schrikken als ik van het af kom. Ja, en ga jij het eiland even uitbreiden anders? Yes, sir. Als ik val, met al die cobblestone zo meteen. Hey, niet vallen met die bucket, hè? Nee, ik weet het, anders dan wordt het echt falend. Oké, dit water staat en ik ga eventjes die andere waterstroom hier pakken. Ik wil zeggen, ik ga die andere water pakken. Nice. Dit werkt en dan hebben we zo'n oneindige waterstroom als we uit het midden pakken. Yeah! Yeah, lekker bezig, Arjan. Je maakt me trots, jongen. Yes, ik kan wel iets. Dat de Call of Duty player zo ver kan schoppen. Ja, mooi, hè? En dan plaatsen we daar weer water terug voor de cobblestone generator boven. En dan pakken we weer wat water voor bij dat ene stukje graan. Aha. Oké. En dan zou ik zeggen, als we dan straks misschien langs de boom nog zo'n riviertje maken. Wacht, ik weet wat we gaan. We gaan een nieuwe generator maken, hè? Ja, we gaan een nieuwe generator maken, dus ik stop deze. Ik weet ook, wacht, geen mensen pickaxe? Oké, ik heb een pickaxe nodig. Kijk, ik weet niet of het gaat werken, ik heb er niet eens over nagedacht, maar... Ja, dan moeten we dit helemaal uitbreiden en dan moeten we hier een cobblestone generator gaan maken. Ik weet ook, schaf van de kant. Sorry, man. Schaf van de kant. Moet ik hem maken, want weet jij hoe je moet doen? Nee, maar ik weet wel hoe ik die bak in mijn gedachten had. Zo, maar dan... Hij moet in ieder geval 4 breed zijn, hè? En hij moet 4. 1, 2... Dus er moet nog 1 rijtje bij hier zo. Dit moet afgesloten worden zo. Zo. Ja, dan heb je er 4. En dan moet er nog eentje straks omlaag. Dus ik dacht als je nou alles gewoon nog eentje omhoog plaatst... Nee, want dan... Ik wilde zeg maar eronder door, maar dat kan natuurlijk niet. Verdomme. Nee. Dus als je die weer terugplaatst en alles gewoon 1 rij hoger maakt... Super ugly! En dan hoef je, laat maar zeggen, deze mag weg. Ja. Want daar kun je dan staan om de cobblestone weg te hakken. Dan ga je hier zo staan om de cobblestone weer weg te hakken. Ja, okay, en maak anders deze hoeken ook even af, want anders gaat hij weer weird doen met dat... Wat? Dat het lava heel raar gaat stromen anders. Ik ben even helemaal flabbergast nu. Dan komt er zo'n hoekstroom in, dat hij naar dat ene hoekje stroomt, dat hij daar weg wil. Omdat daar de meeste ruimte zit om weg te gaan. Dat is echt zo wat hij? Ja, als het goed is wel toch? Links moet ook nog eentje omhoog. Hier ook, zo toch? Ja. En nu is het kut, want... Wacht, hier moet je eerst even een cobblestone opplaatsen. Hier op. Waarom? Ja, gewoon hier op deze steen. Oké, zo dus. Want anders, als ik nu het water plaats, dan gaat het helemaal random stromen. Ah, it's cool. En dan pak je die lava nu. En dan ja, en dan als jij, moet je zo meteen even testen als hij werkt. Ik pak even deze lava. Als ik nu flikker, dan word ik boos. Oké, en dan plaats ik die hier zo. En dan moet je even die cobblestone weg gaan kijken of het werkt. Ja. Ja! Ja! Kijk nou, dit is nog een mooie ook, joh. Oh, wauw. Ja, nu zijn we echt perfect bezig. Oké. En dan kunnen we in principe boven het meeste wel weer weghalen. Yep, daarom. Dat is eigenlijk de bedoeling. Dat we dus inderdaad alles van boven kunnen weghalen, alle dirt kunnen gebruiken om daar echt dingen mee te doen. Echt dingen mee te doen. Ja, gewoon farm te maken, niet als boundary gebruiken. Ja. Dus vandaar. Ik hak dirt hierboven al eventjes een beetje weg. Die stop ik zo meteen even in de chest. Hij werkt goed trouwens, Arjan. We vallen weinig in de lava. In het lava. In de lava. Ja, hier is die waterbak. Dus we kunnen trouwens, dit kunnen we allemaal weghalen. Alles boven is alles veilig om weg te halen nu, hè? Ja. Dus dat ligt naar beneden vallen. Jawel, 1 rijtje, maar die ben ik al bezig met weghakken zorgvuldig. Ja, ik bedoel, maar er zal niks belangrijks vallen. Dus het water en shit is nee, alleen dirt.
Nou, dat is de bedoeling. Dus dan kan ik het allemaal veilig weghakken hier. Ja. Dan krijgen we gewoon met één level waar alles zit. We hebben trouwens dit trappetje hier zo even van stone stairs gemaakt. Ja. Dat dachten we is ook wel even makkelijk om te doen. Zullen we even gaan slapen, want het wordt weer nacht. En anders dan spannen er allemaal creepers en zo. En de boom. En de boom. Die moet groeien. Dus ik ga alvast liggen. Ik lig daar naast Arjan. Oké. Dat klonk echt als een of andere random mededeling zoals bij de NS. Gewoon, ik dacht, zo'n random stem had je gewoon. Wilt Arjan alsjeblieft naar de balie komen? Wilt Arjan 1995 alsjeblieft uit de ballenbak komen alsjeblieft? Dat is slecht. Sorry man. Let op voor die iron. Hè. Die iron die mag echt niet vallen. Arjan, slecht nieuws. Ja. Oké, Stem nu onder druk! In principe, als je even wacht, deze kan ook weg. Ik heb ondertussen alweer 25 cobblestones. Dus als ik jou zou wachten met die dirt wel weg te halen, kan je beter even het eilandje een beetje uitbreiden nog. Ja, maar de dirt is al weg. You naughty, naughty boy. Hoppa! Zo, die dirt erboven is weg. Ja, dan moet jij even het eilandje gaan uitbreiden. En we beginnen echt ergens te komen gewoon. Het begint echt gewoon ergens op te lijken. Liken deze video. Ja, wat ik kan zeggen, like zelfs like deze video. Godnande je. Even kijken hoor, want wat kunnen we nog meer weghakken? Dit kan in principe weg. Ja, in ieder geval, we hebben vet wat cobblestones nu. Het eiland, ik ga het even maar uitbreiden nu. Zo ver en we mogelijk. Beginnen ook veel dirt te krijgen, dus dat is ook nice. Dirty dance. Deze dirt kan ik vanaf hier weghakken. Hier, en hij blijft gewoon liggen. Kijk, smooth jongens dit. We hebben gewoon echt één nat steen. Het ziet er echt niet uit, maar ik heb ook een... Nee, maar... wat wil je anders doen? Ik bedoel, anders overleef je niet. Kijk hoor, want al dit is nu weg. Zullen we eventjes deze weed even weghalen? Ja, maar dan moet het niet met... Gewoon met... Eerst laten groeien. Ja, dus anders... Gooi ik even een boommeel op? Ja, boommeel. Die moeten we wachten voordat het... Moet ik even een boommeel erop gooien? Yes, sir. Oké. Okay. Al het vertrouwen in dat je het goed doet. Ik hoop het. Want binnenkort die boom moet binnenkort ook even groeien, okay. Want hij... Hij heeft er moeite mee, hè? Oké, ja. Ik haal deze alvast weg. En we hebben een nieuwe seed en één graan. Alleen we moeten wachten tot we de twee seed uitkrijgen, want dan is het beter. Even kijken hoor, want... Oké, deze water ga ik hier gewoon... Deze water, waarom praat ik zo? Deze water. Ik weet niet waarom jij zo praat de hele tijd. Ik zit nou hier rustig principe... bezig met deze grond hier te maken. Deze grond? Dit grond? Dit grond. En in principe kan dit wel weg. Kan boven ook al een beetje allemaal weg. Dan wordt het gewoon mooi! Yeah. Het wordt echt gewoon... Oeh, lucky dat daar een rand is. Anders flikkerde de dirt naar beneden. Oeh, ik zag het. Ik zie hem liggen. Ik heb hem gepakt. Urkel. En dan haal ik al deze dirt hierboven even weg. En dan is dat helemaal mooi. Even kijken hoor. Wat kom ik hier doen? Oh, ik kom de iron even veilig in de box zetten. Okay. Oh, we hebben ook gewoon 45 dirt nu in de chest zitten. Lekker bezig. Echt veel gewoon. Deze kan weg. En deze kan wel weg. Deze kan weg. Zo, het begint echt ergens op te lijken gewoon. Alleen dit hele bovenste eilandje wil ik uiteindelijk gewoon weg hebben. Ja, dat is even werken. Dat gaat nog even duren, dat komt goed. Ja. Weet je, niks overhaasten, alles uit het spanning. Hè? Het is mooi dat iemand doodgaan tijdens het ontspannen. Ja. Gelukkig niet. Maar die boom die moet inderdaad even groeien. Moet ik daar boommeel op gooien eventjes? Ja, dat hebben we wel even nodig gewoon. Het is gewoon echt, ik kan zeggen geduld zoals ik net zei, maar... Ik gooi er hoogstens 2 boommeel op. Ja! Is het een mooie boom? Hij is klein man. Maar ja, boom is boom. Ja, maar hier kan je uiteindelijk wel wat... Oh shit, nu moeten we 2 blaadjes weghakken. Wacht even dan. In principe moeten we 2 blaadjes weghakken. Ja, maar dat maakt niet uit. Want als het goed is, ja, is cool. Doe maar aan jouw kant. Van jouw kant gewoon. Oké. Okay. Ja. Doe ik het hier zo. En dan moeten we wou je meteen weghakken? Ja, hak het maar weg. Dan valt gewoon alles op de grond. Ja. Het komt helemaal goed, maar even kijken. Volgens mij hebben we ons doel bereikt voor vandaag, Arjan. Op zich, denk het wel, hè. Gedaan, we moesten doen. Binnenkort even dat zand weghalen. En dan laten we even wachten tot er hier blaadjes vanaf flikkeren. Ja, en ik denk de volgende keer dan mooi kunnen beginnen aan de zijkanten om daar kleine eilandjes te bouwen.
voor ja. farm en een stukje dit. Dat we een beetje mooi overzichtelijk maken. Want nu ja, alles... ik heb een sapling. Ja, yeah. Nu is alles helemaal op elkaar gepropt. Nog steeds. Ja, ja, ja. En misschien is het handig als we dat eens veranderen in dat het minder op elkaar gepropt is. Yep, dat lijkt mij een goed idee. En hopelijk kunnen we nog een aantal saplings hier afkrijgen. Dat zou in ieder geval mooi zijn. Dus ik blijf... Lava, wat gebeurt er? Ja, ik viel in de lava. Ah, doe je goed. Ik ga eventjes wachten tot hier... al die saplings vanaf vallen, zodat ik ze hopelijk op kan vangen. Ik heb er al eentje uit, alleen ik wil er liefst wat meer uit. Want hoe meer, altijd beter, hè? Nou, hoe meer celstraf, of ja, hoe meer celjaren, hoe beter. Ik heb een tweede sapling, yes. Dat is altijd mooi, als er uit één boom gewoon 3-4 saplings komen. Yo, maar pik ik ze in ieder geval stuk. Oké. Okay. Dus dan kan ik wel even nieuw maken. Dan kunnen we de volgende keer gewoon eens verder met pickaxen. Ja. Pickaxen, ja. Met de cobblestone generator in de slag. Ik wacht eventjes nog hier op saplings. Nog kijken. Hopelijk vallen er nog een aantal vanaf, want ik wil het opvangen. Maar dan kunnen we uiteindelijk ook uitbreiden en daar gewoon een tree farm gaan maken. Lijkt me een goed idee. En dan gewoon alles van cobblestone maken en één dirtblokje. En dan kun je er misschien een waterstroom tussendoor laten lopen. Ik bedoel, we hebben toch infinite water. Mm-hmm. Bonita. En dan hebben we gewoon... good shit. We good. The good life zitten we dan. Zitten we in the good life. We hebben gewoon wat we moeten hebben. En... thug life. Come dat on. Doet me echt denken aan die kerel van gisteren van die film. Ja, what up, motherfucker? Motherfucker? En zo wit is de nacht, weet je wel. Motherfucker! Oh nee, dit zijn allemaal... dit zijn spoilers! Oké, okay, zeg geen motherfucker! En ik denk dat tijdens deze video uit is, die al lang uit is, die film, jongen, Arjan. Ja, de film komt deze week uit, 5 december, hè? Ja. Ja, oh. Nou ja, ik weet niet, misschien staat deze al op 5 december online. Misschien was het te pompen, ja, dat kan. Nou, holy. Even wachten kijk, of hier nog saplings uitkomen. En dan vind ik het wel mooi geweest voor deze aflevering. Ja, toch? Ja, dan wacht ik wel op die blaadjes tijdens de afsluiting. Als jij de afsluiting doet. Oké, mensen, dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Vond je het een leuke video? Laat dan een groen duimpje achter. Of in ieder geval een duimpje omhoog. Aangezien groene duimpjes niet meer zijn. Het zijn blauw of zo, hè, Arjan? Ja, maar ik snap dat dus niet. Want wie de fuck heeft er nou blauwe duimpjes? Ja, dan heb jij een groen duimpje dan, Arjan? Nee, maar, maar ik bedoel. Het is algemeen bekend dat een duimpje altijd groen is. Oké. Okay. In ieder geval laat het duimpje omhoog achter als je het leuk vond. Ik hoop jullie te zien in de volgende episode. En Arjan heeft weer goed werk verricht. Ziet er goed uit, Arjan. Jij hebt ook goed werk verricht. Ik heb in ieder geval niks opgefokt. Dus dat is... dat is iets. Nou mensen, in ieder geval laat het duimpje als je het leuk vindt. We zien je graag terug in de volgende episode. Dankjewel voor het kijken. De mazzel, tot ziens. En kusjes. Later.